In januari werd de oude spoorbrug over de Zuid-Willemsvaart naar zijn laatste rustplaats gereden, op het voormalige rangeerterrein aan de Middengaal in Veghel. Maar uitgerangeerd is de brug nog lang niet, want sindsdien maakt hij onderdeel uit van het oude spoormaterieel dat ooit dienst deed op het Duitse lijntje, de oude spoorverbinding van Bokstel naar Wezel in Duitsland. Woensdag 2 juni leverde de Stichting Industrieel Erfgoed Meierij de 60 jaar oude spoorbrug officieel op aan de gemeente Meierijstad. Wethouder Kobi van der Pas en voorzitter van CIMEI Piet van der Poel onthulden daarbij samen een informatiebord over de brug. Aangelegd in 1873, dus dat is echt al een hele lange historie. En dat je dan zo'n brug die eerst over de Zuid-Willemsvaart lag als verbinding van dat Duits lijntje en door de verbreding van de Zuid-Willemsvaart en door andere omstandigheden niet meer daar bruikbaar was, dat je hem op deze plek weer een hele mooie nieuwe plek hebt kunnen geven. En dat had nooit gekund, dat durf ik gerust zeggen, zonder de volledige inzet van CIMEI. En ik wil jou daar heel hartelijk voor bedanken, Piet. Maar met jou, alle vrijwilligers die zich vanuit CIMEI en daaromheen volop hebben ingezet in regen en wind, zou ik willen zeggen nogmaals. Vandaag is de oplevering van de plaatsing van de oude spoorbrug uit de Zuid-Willemsvaart, die tot nog toe op de Noordkade heeft gelegen, maar hier krijgt hij een definitieve plek in het tracé. Waarom op deze plek? Ja, deze plek is eigenlijk uitgekozen omdat die in het tracé hoort te liggen. We geen plek over het water konden vinden. En deze plek eigenlijk, die willen we inrichten met een lok en de handbediende spoorbomen aan de Vorstenbosseweg naar een soort spoorpark hier in Veghel, CQ Meierijstad. Hard werken? 219 dagen hebben we erover gedaan. Steeds halve dagen, maar zo lang zijn we al bezig geweest. De ene keer was het inderdaad hard werken, en de andere keer was het op ons gemak moeren aandraaien enzovoort enzovoort. Muurtjes metselen. We zouden deze spoorbrug, die eigenlijk heel karakteristiek is voor Veghel, het is de laatste, de derde spoorbrug die hier heeft gelegen in het oude Duitse lijntje, de oude spoorverbinding van Bokstel naar Wezel. Het zou heel mooi zijn om de spoorbrug hier op het rangeerterrein een plaatsje te geven. En dat is bij deze dus gelukt. Het was wel een heel kawaii, maar wel een heel mooi resultaat.